Van origine is het ooit begonnen, Edwin van Hoevelaak, als zanger. Maar ja, natuurlijk onderweg als producer ook dingen gaan doen. Maar nu weer helemaal terug als zanger. Ik ben ooit begonnen in een bandje, het was 12 jaar, was ik drummer. Ja, toen ben ik eigenlijk vrij vroeg al begonnen met liedjes schrijven en zelf dingetjes zingen. Heel veel bandjes gespeeld, Duitsland gespeeld, top 40 bandjes gespeeld. Van alles gedaan. Tot ik op een gegeven moment 13 jaar geleden dacht van ik ga nu mijn eerste solo single uitbrengen. En ja, onder een jaar of 3 komt er een plaatje uit. Maar ik ben nu echt voornemens om toch wel serieus consequent platen te gaan uitbrengen en mijn zangcarrière nu weer te gaan oppakken. De nieuwe single heet Kom bij mij. Ja, dat ligt al een tijdje op de plank, moet je eerlijk zeggen. Maar we hebben even op het juiste moment gewacht. Het is nu wel zo, er komt een heel album achteraan, het album is ook klaar. Er komt eerst nog een tweede single, dan een album. En kijken hoe het verder gaat, maar ik ben er in ieder geval wel heel trots op. Ik schrijf natuurlijk voortdurend liedjes. En dit liedje vond ik echt lekker bij mezelf passen. Het ligt me lekker, ik zing het makkelijk zelf weg, zeg maar. Dus ik denk, ja, die ga ik zelf zingen. Maar ja goed, het kan ook maar zo zijn dat ik morgen weer een liedje schrijf en dat dat voor Jeroen van der Molen is, zeg maar. Dus dat heb je niet zelf in de hand. Maar ja, ik schrijf continu liedjes en deze heb ik toevallig zelf gedaan. Het meest aangrijpende liedje is, dat is toevallig, want vandaag had ik het er nog over met iemand. Dat is Kijk Omhoog geweest van Nick en Simon. Dat heeft enorm veel impact gehad. Wij maakten het liedje natuurlijk met elkaar in de studio. Die kwam met de tekst. En ik zat achter de piano en toen hebben we dat verzonnen met elkaar. En we hadden gelijk het gevoel, dit liedje heeft op een bepaalde manier impact. Het komt bij je binnen. Toen zijn we het verder gaan opnemen. Toen kwamen de strijkers erbij en alles erop en eraan. En ik kwam daarachter toen onze zeer gewaardeerde collega Anne Jansen werd begraven. De familie vroeg om dat liedje te spelen op zijn begrafenis. En dat vond ik echt een heavy moment. Dat heb ik ook niet droog gehouden, dat kan ik je eerlijk zeggen. De jongens kwamen op en gingen dat zingen. En dat had een enorme impact. Ik denk, ja kijk, dit kan dus een lied met iemand doen. En aan dat liedje klopt voor mijn gevoel alles aan. Dus daar ben ik echt reuze trots op.